Anche lo infatti la Maria, pati ka sabi kalamin amabig. Anche. Ang nitliyak fix sama niya la si ikpanaw sa amin liyak. Okay, so ako nagtitik. May vas ka na po fix at forward niya phone ko kasi da 80 may jira di. May vas ka na book. Tahan ka daw ati la Maria. Mas yala ignok yan vas ka na way kontinuo. Jampo ka net. Wow, ano po. Via van was kunnen, ik ben was kunnen. Die is ook was kunnen spoelblij. Het ik zijn wel een via. Oké. Ja, voor mij aan mijn vriend, voor mij te jou op de bye bye. Ja, willen. Likewise, wanneer ik klas. So die kijk naar die. Ja, dan willen we. Kijk naar die getal in ja, kijk naar die getal en beantwoord die vraag. So, hier zie je getal. Dus ik kijk naar die getal. Hier gaan er veel getal geven. Nou, als. Wat is die prikwaarde van die 4? Hier zo. Je gaat net weten die zo schrijven. Oeh, mijn oren. Piep. Wat is die waarde van die zilver? Is die zilver? Vermeerdering die getal met. Oeh, ja, dat is moeilijk. Oké, bye.